Hey, ik ben Dagny Roos en ik ga van jullie nu mijn lekkere Nordic balls maken. Dat is echt een gerecht dat ik heb voor jaren al gemaakt, sinds kleins af, van mijn kinderen en familie. En met dit gerechtje score je heel zeker. Dat is echt een topgerechtje. Wat hebben we allemaal nodig? Is gehakt van kalfs en varken, crackers, hoisinsaus, limoensap, wijnbessenconfituur en die extra touch is de touch of taste, kalf. First things first. Ik begin altijd met mijn crackers echt goed te mengen. Of slagen, zou ik zeggen. Dus een drukke dag gehad, een beetje frustreerd, dan is het echt goed om zo te beginnen. De crackers kunnen nu samen met het vlees. En nu ga je gewoon de rest van de ingrediënten fijnhakken en samen toevoegen. Tintje look. Zo, de gember. Ik ben echt zat op gember. Dus ik gebruik altijd meer dan misschien andere mensen. Maar dat geeft echt extra lekkere smaak. Gewoon goed fijn raspen. En een klein beetje van de zeste van de limoen. Klein beetje maar. Een snuifje van paprika, zwarte peper en natuurlijk zeezout. Een klein beetje olijfolie. Niet te veel, maar de deeg mag een beetje nat zijn. Nu ga je gewoon alles samen mengen. En dan leuke, lekkere balletjes van maken. Niet te groot, niet te klein, maar ongeveer dezelfde maat. Dat is belangrijk. Een beetje olie in de pan. En nu gewoon onze balletjes erin eventjes laten bruinen. Dat moet niet helemaal door, want we koken die balletjes in de sausgebied. We gaan nu die balletjes draaien, zodat dat op twee kanten krokant is. Perfect. Ik begin altijd met ongeveer een halve deciliter water. En direct gewoon de hoisinsaus. En dan mijn lievelingsproduct voor de Nordic balls is wijnbessenconfituur. Dat is echt typisch Nordic. But finally, niet vergeten, onze lekkere touch of taste. Die maakt de saus echt af. Klein beetje. En die balletjes laten karamelliseren. Die touch of taste, dat geeft de saus toch echt de perfecte smaak, vind ik. Echt waar. Nu gewoon de sap van limoen en dan kan ik proeven. Fantastisch. Balletjes. Afwerken, een beetje lente-ui. En nu is het gewoon smullen. Morgen is het direct in de lunchpot voor de kinderen in school. Smakelijk. Echt een topper. Echt waar.